is puur ingegeven door de agenda van de moslimbroederschap om plakje voor plakje met de salamitactiek ons mooie Vrije Westen te islamiseren. Burgemeester Halsema is de zoveelste burgemeester die tegen de woorden van Yesilkus is ingegaan. Hoofddoekjes zijn welkom bij de BOA's in Amsterdam. Hoe kijk je daarnaar? Ja, lijkt me een hele goede ontwikkeling. Ik denk dat de mensen prima zelf kunnen beslissen wat ze wel of niet willen dragen. En voor het uniform maakt het niet uit. Nee, geldt dat ook voor mensen die voor de overheid werken? Ja, ik zou niet weten waarom niet. Ja, dat is een heel slecht idee. Maar je ziet dat al die linkse burgemeesters een soort gecoördineerd plannetje hebben opgezet om religieuze symbolen bij de uniformen toe te staan. En waar je zegt, religieuze symbolen, daar wordt natuurlijk maar één ding bedoeld en dat is de hoofddoek. Er wordt voor mensen die voor de overheid werken, zeker voor politieagenten en voor BOA's, verwacht dat zij neutraliteit uitstralen. Stralen zij dat volgens u nog wel uit met een religieus kenmerk? Ja, ik vind die discussie over neutraliteit uitstralen een hele ingewikkelde, want dat is enorm subjectief. Ja, vind ik dat lange mensen neutraal zijn als ze iemand die kort is een boete geven, weet je wel? Dus dat is subjectief. Iedereen kan alles argwanen. Wat belangrijk is dat ze daadwerkelijk neutraal handelen. Kijk, als iemand een doekje om haar hoofd wil binden, het is niet iets waar ik wat mij pijn doet of waar ik direct wakker van lig. Maar je hebt het hier over de seculiere rechtsstaat, waarin handhavers die namens de staat jou en mij kunnen aanspreken op gedrag geen neutrale uitstraling meer hebben. Het gaat ook altijd maar één kant op. Het gaat altijd in de richting van islamitische drammers die dat heel gecoördineerd aanpakken. Ze zeggen het zelf ook. Politie is de volgende. Technisch gezien lijkt het te gaan over religieuze uitingen in het algemeen. Ja, in de praktijk, we zitten met een heel rechts, hele rechtse politieke wind die er door Nederland waait. Ja, dan gaat het dus over de hoofddoek. Het komt niet voor niks. Heel erg wordt het gepoest vanuit Wilders. Hè? Wilders heeft niet zo heel veel groot probleem met keppeltjes. U bent dus fel tegen het dragen van een hoofddoekje bij de BOA's. Bent u dat ook voor het keppeltje? Geen religieuze... Voor een kruisje? Nee, geen religieuze uitingen bij rechters, bij politiemensen, bij handhavers. Het liefst helemaal niet in overheidsberoepen. En Halsema, heeft hij dit besluit, denkt u, ingevoerd voor het hoofddoekje? Nou, dat weet ik niet. Wat ik heel belangrijk vind is dat de landelijke overheid heeft natuurlijk heel veel dingen over de schutting gegooid naar lokale gemeentes. Waaronder bijvoorbeeld dit met de BOA's. Waardoor gemeentes nu ook een bepaalde autonomie hebben. Dus ik denk dat het heel goed is dat verschillende gemeentes die autonomie ook pakken. Ja, als de landelijke overheid het bij je over de schutting gooit, ja, dan is het nu van jou, hè? Het is puur ingegeven door de agenda van de moslimbroederschap om plakje voor plakje met de salamitactiek ons mooie Vrije Westen te islamiseren. Vrijheid van godsdienst is in Nederland natuurlijk een heel belangrijk goed. Het is toch juist positief dat Halsema zich daaraan wilt houden? Zij ondermijnt de vrijheid van godsdienst. De vrijheid van godsdienst is niet bedoeld om de overheid te islamiseren. De vrijheid van godsdienst kan alleen bestaan onder de paraplu van een seculiere overheid. Dus het enige wat mevrouw Halsema doet is de vrijheid van godsdienst ondermijnen. In Nederland is het de bedoeling dat religies de overheid, althans het bestuur, niet beïnvloeden. Verandert dat niet op deze manier? Nee, omdat hun feitelijke handelen moet neutraal zijn. Daar gaat het om. Mensen moeten neutraal handelen. En als ik een boete krijg van iemand met een keppeltje op terwijl ik moslim ben, maakt me niet uit of de boete is terecht, dan is die terecht. Of hij is onterecht, dan is die onterecht. Maar hoe die persoon eruit ziet is niet relevant. Het gaat erom dat die manier waarop die handelt neutraal is. Wil jij nou niets meer missen van onze content? Nou, dan kan dat. Abonneer, volg ons op TikTok en Instagram voor meer.